Dag mensen, ik laat u iets zien van de dobro. Ik bespeel hem als een slide dobro, dus niet als een gitaar. Dat wil dus zeggen, ik heb er een kammetje op gezet van aluminium. En ik bespeel het met een steel bar, oftewel een dobro bar. De rechterhand heeft twee fingerpicks op de juiste manier gebogen en wat van essentieel belang is, de manier van spelen. Als ik bijvoorbeeld een snaar aansla en ik pak de volgende snaar, dan moet de voorgaande met de vinger waarmee je de eerste snaar aanslaat afgedempt worden. Dus op deze manier maak ik bijvoorbeeld een ending. Dan klinkt hij op die manier mooi staccato. Dus zou je hem niet met de juiste techniek afdempen, dan krijg je dit. Dan krijg je niet het mooie staccato geluid waarvoor eigenlijk deze techniek bedoeld is. Mensen, ik ga nu een stukje bluegrass spelen, Rollin' My Sweet Baby's Arms. Mooi stukje voor dobro. Je hebt bij dobro namelijk ook vaak pull-offs en hammer-ons. Laat ik even zien. Nou ga ik het stukje spelen met muziek. Rollin' My Sweet Baby's Arms. Volgende keer.